Plaatselijk Belang Balk maakt het hem grutte zwargen hoe de toenemende leegstaan in het dorp. Op verschillende plekken in en om het centrum dreigen gaten te vallen. Het Belang maakt daarom zelfs op zoek naar nieuwe invulling van de leegstaande winkels en kantoren. Het grootste probleem is het oude gemeentehuis. We staan bij het voormalige gemeentehuis van de Friese Meren. En dit pand staat nou inmiddels al sinds het vertrek leeg. De Friese Meren heeft je nog een steunpunt, een servicepunt. En uiteraard zit de bibliotheek nog op de begane groen. Maar de rest van het pand staat nou al een mooi skof leeg. En dat is een pand waar je net zo makkelijk iets mee kennen? Nee, dit is een groot pand en qua oppervlakte wat lastiger in te delen. Dus je moet weer heel goed naar zien wat ken je en wat past je goed bij Balk. Maar er binnen meer plekken dat leegstaan dreigen. Om dat vat te komen wil Plaatselijk Belang onder andere inzetten op de watersport. Dat nota gaat de watersport tot aan het haven en het strand daar. En wij willen eigenlijk zo dat de watersporters meer naar het centrum daar komen. Plaatselijk Belang wil de komende maanden komen met een compleet plan voor het hele centrum. Daarbij wordt zien alle gebouwen die het al leeg staan of panden die de komende jaren mogelijk leeg komen te staan. Verschillende partijen bondelen de krachten om Balk weer voor u te krijgen. We hebben nu een aantal partijen om tafel vanuit het kenniscentrum Herbestemming Noord. Er zit onder andere Stichting DBF in en Monumentensteunpunt. En die mensen hebben een hele oren kijken op bepaalde invullingen van gebouwen. En door die blik van buiten nou en Plaatselijk Belang en de gemeente krijg je hele oren ideeën.